Goedenavond, dit is Shownieuws met vandaag. Lil Kleine komt morgen na 2 weken weer op vrije voeten. Het voorarrest van de rapper wordt onder voorwaarden geschorst. De KRO-NCRV reageert op de enorme kritiek die kandidaat Maud krijgt op haar deelname aan Boer Zoekt Vrouw. Prinses Amalia zou zich op skivakantie hebben verloofd met haar vriendje. En Sander Schimmelpenninck vertelt openhartig over de gevolgen van zijn uitspraken over onze knappe prinses Alexia.